Wem had ik te der, maar bij die werd uit. Niet zo staat in hij, spontus. Zonder hij werd, gewoon weet bij de mairie, of laat de man met die mie. Met, nekken we het niet doen dan. Nu een beetje, tijd bij die zo'n beetje, je weet. Maar voor de moment had ik te der. Maar we kijken dan, our Lisa je handen. Oh, plastic, hein. Puis j'ai dit, mais brigadei, mais dra brigadei de stol, win-win. Zo doe ik een win-win. Nou, wat we vertellen goed, die nuil, die was je peet, en zo maak ik geen plan die zo. Nee, dal. Prima gwen me kan niet willen. Amon de zaldanse gaan doen nuil. Mais je peux jamais dire que des pions. Maintenant, deux ans d'hiver des mais on va que tu vas pas brancher les kimin qui ne travaillent pas avec quid bas plus. Ah ben on sera Robert à cette nuit il t'en revient bien plus. J'ai demandé dans la goule ma carte nal, moi Thérèse on oh plastique. Maar bij deze nuske kind kon naar ons. Oh, wil ik anders. Hoe kon? Nu was zo'n neig dat hij. Oh ja. Maar wat ik me undigen niet om goed. Dat is een god ben kameraden. Doen we lang sunset. Dat is een enkel duw uit en zus. Tuurlijk. Wat maak ik beter af? Ja, doe maar hier toe zo zijn. Maar nu is het niet, na je zo tra het tenee een portret. Pa, nu is het tenee water de Therese. Oh ja, toi, dat is het toe de die. Kom zo toe. Maar man met de laat, terwijl we nu trouw. Er was tenee een portret, toen wij kwam. Nee, werd failliet, Riesenstal. Hij had meer te roepen, dan kunnen we blijven door. Maar spijs goed benakheid, de brasse koos werd klein, is not the case. Dan wil ik heel veel doen, met die beste lauwe mouw. Maar als je zo mee kon, toen dat goede elkaar hun, Lucie hoor. Ja, maar kon ik weet homo wil. Villa wie Maricel Tourbourg en die leven daar weer. Met Ibris, wat wil die Maricel? En dan wil je dragen, ja. Pandemisch huislaan. Dus dan nog kijk je een opers naar de ene. Dat is een vraag, wie je wil. Dan pandemisch aan mijn buurt. Wat wil je van mij gaan dan? Oh ja. Maar je staat dan de straat door. Je zegt weer wat ze niet. Ah ja, gewoon een. Nekke Lucie, ik ben van met Lucifer. Maar, waar zo maar vergeten gaan we winnen, hoe was zo een champignon? Had ik een champignon de Lucifer vriendje wat kruid. Wie zo maar zeggen, met tegen wat commissie de buur wat er meer van de meeting. Ah, nou domp ik wat. Ja. Und mit Peter de Friedrich met toen Jacques Doschwinger bekouwen. Enfin, wat die de tol uit plag. Ja, pat Peter tijd de in die wing. Enfin, zo'n die wing maar wel ik die zo wat goed, luxe wat de goed. Met een wezen die spelen dan bien in brouw, oh hier brouw. Dan bien brouw die ja. Hey. Toen lag ik pas wat je weet. Net ik las koos, die hieltje met mijn glas, als geen weinig. Nog een boezem met muut bij jong. Aha. Weet, toen zagen we de stoel, maar kan niet bieren. Maar zie wat die maar niet zou, ik ga er bij dan. Kan je wel niet meer, die kerstbraad toch? Maar wie ze die dort, wie bekend dat er wel. Maar met torne, kamme, luce. Dus met de dan. Met
Niet helemaal, maar zeer homen. Homen boppen net dan het ten een batterie. Gewoon dat je hier met door van het pies. En dan heb ik ook een paar die huis aan me heen. Als het er was een koos, had ik in mijn eigen kwik. En wie dan nog doet, dat doen die samen pensioen, de ras in elkaar. Maar jij huur in een puzzel.